Welkom in Marta's atelier, beste mensen. Aangezien de paasbloemen in volle bloei staan, wil ik ze samen met jullie tekenen en dit in pastel. En nu heb ik hier een paasbloem uit de tuin gehaald. En dit is een ietsje eenvoudiger bloem om te tekenen. Je hebt dus 1, 2, 3, 4, 5, 6 blaadjes rondom een centrumblaadje, of ik weet niet hoe je het noemt. En het is een soort klokje. Nu, we zien deze bloemen natuurlijk altijd in perspectief. Dus als je het gewoon zo houdt, dan krijg je opnieuw een cirkel. En dan heb je hier 6 blaadjes rond. Wanneer deze bloem echter een beetje gedraaid staat, dan krijg je opnieuw perspectiefwerking. Dit wil zeggen dat deze cirkel opnieuw een ellips wordt. Dus in eerste instantie teken ik gewoon een ellips. En dan ga ik een klein beetje meer de contour definiëren. Ik doe het hier nu heel vlug, maar ik kan natuurlijk heel wat meer gaan observeren, zodanig dat het wat realistischer lijkt. En opnieuw hier zie ik groefjes in dit klokje. En dit ga je natuurlijk ook opnieuw aanduiden. En opnieuw zit er licht en schaduw in. Dit deel zit hier volledig in schaduw. Dan heb je hier een klein deel wat in licht zit. En hier krijg je ook een schaduw. Iets wat minder dan dit hier. En dan natuurlijk ga je de blaadjes rondom dit klokje tekenen. Ook weer lettend op de vervorming via het perspectief. En natuurlijk ook zien naar licht en schaduw. Dus hier heb je ook een blaadje. En dit draait nu. Soms vragen mensen mij, hoe kan je een blaadje laten draaien? Wel, je doet dit gewoon door licht en schaduw op het blaadje te plaatsen. Bijvoorbeeld dit hier. Je hebt hier een stukje licht. Dus het licht komt van bovenaf, waardoor hier licht op komt. Dan draait het hier weg, waardoor dit gedeelte in schaduw komt te liggen. Dan heb je hier nog een stuk die uitpiept. Dit is volledig gedraaid, dus hier krijg je opnieuw schaduw. En het is een tamelijk donkere schaduw, dus ga je dit op die manier gaan aanduiden, waardoor je de illusie krijgt dat dit hier, of dit blaadje hier, draait naar binnen toe. Als je het heel goed wil doen, dan zit er hier op de grens nog een ietsje donkerder schaduw. En ik krijg hier een reflectie
van ergens in de omgeving, waardoor je hier een klein bootje krijgt wat licht ontvangt. Dus dit zijn dingen waar je naar moet kijken, wat je moet observeren wanneer je bloemen tekent, eender welke bloem. Dit is nu, zoals ik eerder zei, een tamelijk eenvoudige bloem qua vorm. Dus misschien wel ideaal als je beginnend schilder bent of je begint met het schilderen van bloemen. Misschien een betere keuze dan de gerberas, waar heel wat blaadjes rond de kern zitten. Wanneer ik deze bloem nu wil tekenen, ik zal ze hier plaatsen. Ik heb hier ook nog een blaadje. Oké. En dan kan ik deze bloemen tekenen vanuit het leven zelf. Dus oké. We gaan beginnen. Dus alles is observatie uiteindelijk. Je hoort mij dat heel veel zeggen. Omdat het uiteindelijk is wat we moeten doen wanneer we naar werkelijkheid wensen te tekenen. Hou je het liever wat abstract? Ja, dan is dat misschien niet zo nodig, alhoewel dat mensen zijn die heel goed abstract werk schilderen, ook heel dikwijls zeer goede tekenaars zijn. En ja, dat die heel dikwijls beginnen vanuit werkelijkheid. En de werkelijkheid vervormen. Dus ja, ik denk dat kunnen tekenen nooit in de weg staat van creativiteit. Ik denk eerder dat het helpt om creatief te zijn. Maar ik kan natuurlijk verkeerd zijn. Ik ben nogal ouderwets in dat idee. Dat je moet kunnen tekenen. Dus dit komt naar hier. En dan zit hier een vliesje aan. Dus uiteindelijk, ja, wat wil ik nu zeggen? Dat alles staat of valt met je mogelijkheid om te observeren. Mensen willen soms te vlug verf en schilderborstel opnemen. En ik kan dat verstaan als je echt zin hebt in schilderen, dat het soms frustrerend kan zijn als je eerst wil leren tekenen of ja. Ziezo, dit staat erop en nu kan ik daar met pastelkrijt op werken of met pastelpotlood. Ik werk hier op een blad Meet and Touch.
Dus dat wil ik zeggen, zwart, een zwarte kleur. Ik heb hier ondertussen een Rembrandt pastel gekocht. En dit is een kleine serie highlights, dus accenten. Het zijn halve krijtjes. Zoals je ziet. En ze hebben verschillende soorten sets. Dit zijn hier bijvoorbeeld dark shades, donkere schaduwen. En wanneer je reeds heel wat pastels hebt, dan is het soms interessant om die speciale kleuren of tonale waarden aan te schaffen. Dit zijn hier grey tones, ja, grijstonen. Dus ik vind het wel interessant om te hebben. Ik heb ze nog niet gebruikt. Ik heb ze zojuist of een paar weken geleden aangekocht. Dus ik zal proberen van ze hier te gebruiken. Oké. Ik ben nu begonnen met pastel potlood om de vorm er wat opnieuw beter in te plaatsen. Dus met potlood ja, kan je veel meer detail aanbrengen dan met krijtjes natuurlijk. Maar ik had het eerst gefixeerd. Dus vooraleer ik met pastel potlood begon, heb ik het gefixeerd.
zodanig dat ik hier opnieuw met pastelpotlood op kan werken. En ik ben ook van plan om een klein beetje blauw in de schaduw te brengen. Zodanig dat het wat interessanter wordt naar kleur toe. En dan kan ik eventueel ook in de schaduw op de stengeltjes wat blauw inbrengen. Ik vind het altijd wel leuk om wat andere kleur in te brengen dan wat ik zie in werkelijkheid. Op die manier. Dit zijn uiteindelijk de kleuren wat ik heb gebruikt hier bij de krijtjes en hier bij de potloden. Dus bij de potloden verschillende soorten groen, een blauw, paars, ja, hier een soort blauw-grijs, dan een paar bruinen, een heel licht roze, wit en geel. Dus deze kleuren heb ik allemaal gebruikt bij het tekenen van de bloemen in pastel. Hopelijk vonden jullie dit interessant en ik hoop jullie terug te zien in een volgende video. Dag!